Goeiedag. Goeiedag. Wat gebeurt hier al hier? Nou, het circus maatje. Ik van, nou ja, als nou niet weer een circus is, dan moet ik van het niet al maar even schema. Het is toch wel bijzonder dat je de grijsjen hier Ja, zo gemaakt. zeker. Ja, ik vind het altijd wel speciaal om hier skiën te maken. Het wat rustjouwends en ja, het is heel als thuis. Ja. Ja, dus steeds wel eens een beetje maar de Franse slag, want het is natuurlijk wel... Een groot ding. Ja, groot en heel veel spinnenwebben en al je hoekjes en dingetjes. Het is net heel makkelijk skiën maken. Het is alles thuis. Heel los, ja. Net een kapitteltje, hè? Dat nog net. Ben je zelf een kerkenganger, zeg maar? Nee, dat net. Nee. Maar dan maken ze een bosje in. Ja, nee, nou dat komt omdat je toch de tjerk een warm hart daar dragen. En ik vind het heel bijzonder vast een plakker zwans en dat je dan zand tjerken hebt. Ja, dan vind ik het al mooi om een steentje bij te dragen. En nou, heel zo'n animo van het wapen net heel groot om nou, in een commissie te gaan. Nou ja, dat is mooi dat je daar wel lang kunnen. Dit lokt zo. Dit ja, lokt dat zo, hè? die gong, ja. Ja, mooi. Je staat maar aan die klok weer. Ja. Nee, dat Ja, als ik gewoon even binnen, als het even op boven komen. Dan heb je iets stikjes en op een gegeven moment komt hij wel. Dus even doorzetten. Oh, help je even nou? Nee, dit is toch ik weer tijd terug kwam. Ja, niks. Nee, maar als geduld, hè. Oh ja, dat is hij. Maar het is net de rughoeken, want dan slaat de oer. Dus nou slaat die oer. Dat heeft het nog niks, maar morgen op de afval is het dan net op prijs gesteld. Nou, het is wel, heel veel mensen vregen dat, ja, dus het is wel leuk. Ja, dat loopt wel. Ja, voor de Maar nou was het net zoiets van, oh jee, de klok. Nee, ik ben maar een paar mensen thuis, ja, dus ook daar dan hindert niks. En ze zien wel het lacht op baan, dus ze weten wel dat er iets gaande is. Dus dat ken je gewoon. Ja, dat ken ik gewoon. Nou, bedankt voor deze ervaring. Ja jong, nou, is dat ook eens dingen klok leren. Ja.